Het oude Bogerman-Squalgebouw in Wommels met plakmatje voor betaalbare wenningen voor de jongerein. Dwarpsbelang Wommels had een plan ontwikkelen dat ervoor zorgen moet dat de jongere generatie in het dorp weeën bleef kan. Dan moet er wel flink verbouwd worden. Zo bleef in de plan alleen nog het haardgebouw van de oude squallen staan, wils de rest in de vlakte giet. Wat we hier zien is het hoofdgebouw. In het hoofdgebouw daar komen betaalbare huurwoningen. En daarachter is het plan om een hofje te bouwen met 12 tot 20 kleine wooneenheden. En er komt hier een gezamenlijke ruimte binnen waar de mensen van het hofje en de huurders van daarbinnen elkaar kunnen ontmoeten. Nevens het dwarpsbelang is er een soort verlet van nieuwe betaalbare wenningen voor de jongerein. Op dit stuit kunnen die maar dreig een plakje vinden. Maar ook ouderein had belangstelling. Tot hun verbazing hebben ouderen zich melden van hey, interessant, maar ik denk ik in mooi tinken of wijzen. En dan krijg je dus de combinatie van bewaring van het gebouw. Het is net een monument, maar het is wel heel karakteristiek van Wommels. En plakbieden voor jongeren die op dit moment feitelijk geen alternatief in het dorp hebben. Het gebouw van het Bogerman stiert zo'n augustus leeg. Doe gie de squallen definitief dicht. En wat moet er dan met dit beeldbepalende plak midden in het dorp? Het is een heel groot terrein. Het is een groot gebouw. Hè? Dus voor Wommels is het redelijk het een grote impact. Dit is maar de eerste aanleiding voor het dorpsbelang. Jongens, hier moeten we wat mee doen, want voordat je het weet, maken we hier de verkeerde kar. En dan hebben we midden in dit mooie dorp iets waar we later een heel soort spiet van hebben. Voor de plan is in totaal zo'n 3 miljoen euro nodig. Het dwarpsbelang ziet het ervoor om een projectontwikkelaar die het met de plannen onder de slag wil. Ook moeten ze nog toestemming hebben van de gemeente. Die liet in een eerste reactie witte blij te wezen met de plannen uit de Mierskip, maar dat het nog te betiet is voor een inhoudelijke reactie.